What up peeps? Influenza, TheSneakerLeaker. Een hele goede dag, natuurlijk een good afternoon en een buenas noches. Hangt er vanaf wanneer je deze filmpje aan het kijken bent. Maar welkom bij het kanaal en welkom bij een gloednieuwe Weekly Windup waar we de hyped, limited, exclusieve sneakers van de komende week even gaan checken. En natuurlijk een kleine recapje van wat vorige week is gebeurd. En even voor die tussendoor. Afgelopen weekend waren we naar Sneakerness in Rotterdam geweest. Dope event, was een thuiswedstrijd natuurlijk. Meestal gaan we helemaal naar Groningen of Tilburg. Of soms ook nog naar Parijs en dat soort dingen. Voor een sneakerbeurs, maar dit was gewoon weer een thuiswedstrijd. Berengezellig. Veel mensen gezien, een paar interviewtjes gedaan, natuurlijk veel genetwerkt, nog steeds wat sneakers gecheckt. There was even a dunk contest bij deze Sneakerness in Rotterdam. Daar hebben we ook nog wel wat footage van. Dat gaan jullie allemaal in de loop van of einde van deze week of ergens volgende week gaan we dat filmpje droppen. Dus stay tuned, subscribe, notification bell, zodat you do not miss the vlog van Sneakerness in Rotterdam Vanellenfabriek 2022. Maar we gaan nu gewoon verder met de sneakers van deze week, want we hebben weer een sneaker deze week waar ik wel even wat over heb te zeggen. Dus let's get right into this one. De Weekly Windup van week 44, 44. Let's gizzy. De Women's Jordan 5 Gore gaat deze week uitkomen. En jullie zien het al een beetje aan mijn gezicht. I am not too happy with this one. And it is niet that I'm not too happy because the sneaker is a Jordan 5 black with fire red accents. En Gore-Tex verwerkt in die sneaker. That's not why I'm pissed. I am pissed because it's a women's exclusive. Dus jullie snappen al, het komt maar tot een maatje 44,5. So size 13 gang, size 47,5 gang, die is gewoon assed out gewoon. Vooral deze Jordan 5, hij ziet er zo clean uit in het zwart met die fire red accents. Aan één kant heb je Gore-Tex aan de linkerkant van de sneaker. En aan de rechter sneaker heb je nog steeds die 23 in die fire red. No Nike Air op de back booty. De Jordan logo aan de achterkant. Je hebt nog steeds de reflective 3M tongue, iconic van dus de Jordan 5 ook nog erop. Lace locks, jullie snappen het al. Maar het feit dat het maar tot een maatje 44,5 komt. I mean, if it was coming out met tot een full size run maatje 50, 52. Even though it's a women's exclusive. En er zijn bepaalde women's exclusive die tot en met maatjes 50 of 52 zijn uitgekomen. Misschien ietsje smaller, maar no stress. 47,5, 48, geen probleem dat ik hem zou halen. Tot en met een 44,5 is wel een beetje jammer. Vooral voor deze Jordan 5 Fire Red met Gore-Tex verwerkt. You can throw water on it, sneeuw, dirt, whatever. And it will not seep through the sneaker. I mean, this is an all-weather sneaker. Voornamelijk eerder voor de koudere weather, because even though Gore-Tex is breathable, het kan zijn dat het ietsjes meer compact is, waardoor het wat warmer is in die sneaker. Maar Gore-Tex Jordan 5! Hoe kan je nou niet mensen dus met grotere maten dan 44,5 gewoon niet gunnen? En ik durf te wedden dat there's even some women with what bigger sizes. I mean, gun hen ook! De Jordan 5 Gore-Tex? Black with fire red? I mean, come on now. Dus dat peeps, dat was de Weekly Windup van week 44, 44. Laten we maar gelijk verder gaan met de recapje van 43. Want er waren wel een paar sneakers die verleden week uitkwamen. And I got something to say about those sneakers. So let's get right into it. The recap van week 43, 43. Let's gizzy.
Gizzy, gizzy, gizzy. De Air Max 1 pennies waren verleden week uitgekomen. En ik weet het wel, er waren al meerdere pennies uitgekomen over de laatste, wat is het nou, 2-3 maanden. Wasn't the one-on-one original. En last week was echt de one-on-one original All-Star game in het zwart die uit was gekomen. En als jullie mijn filmpje vorige week hebben gezien, dan weten jullie how excited I was about this sneaker. En ik zat ook nog te hopen that it wouldn't sell out, so that it would have been an easy cop for me in a size 13 gang, 47.5 gang. En zo gezegd, zo gedaan, because be careful what you wish for. Because I got him. I got him binnen. Ooh. The Air Max 1 pennies in the All-Star Game version. De All-Star Game colorway version gewoon. Helemaal in het zwart. Met de tubing going around the upper. Met blauwe accent. Jullie zien de jewel swoosh. En voor de rest is die schoen gewoon beautiful. Personal opinion. Nou, ik zie het. Op de sneaker app is die sneaker nu eraf gehaald. Because it switched over to the Nike app. Dus op de Nike app kan jij deze sneaker nog gewoon halen. In meeste maten. Volgens mij is alleen maar de 49,5. At the moment van deze opname is alleen maar de 49,5 uitverkocht. Alle andere maten kan je nog gewoon krijgen. Dus even size 47.5 gang. And I'm not mad at it. Want als jij deze sneakers dope vindt, moet je het gewoon halen, want het is een dope sneaker. 1996 technology in it, snap ik wel. But it's still pretty comfortable, want ik heb deze, want ik heb er natuurlijk 2 van, die andere staat hier daarboven ergens. Ik heb hem ook al gedragen and I know the sneaker is comfortable. Obviously not 2022 comfortable met React en dat soort dingen, but it's still a comfortable sneaker and the iconism of deze signature basketball shoe, wat ik persoonlijk the most iconic of the best signature basketball shoe since Michael Jordan is deze personal opinion voor mij. No Kyrie's, no KD's, die nieuwe Luka die uit is gekomen, allemaal leuk, but it does not top the Air Max 1 penny All-Star Game in het zwart. And I'm still waiting for the Orlando colorway, waardoor deze plate hier gewoon in het wit is. En dan heb je ietsjes meer grijs en blauwe accenten op de sneaker. But I'm waiting for that colorway too, because I'm trying to double up on that one too. Gaan we verder met de Jordan 4 Midnight Navy. En die is wel een beetje een aparte Jordan 4, because obviously the Midnight Navy, niet een colorway dat Jordan heeft gedragen. Staat geen Nike Air op de back booty. De materialen van deze sneaker zijn wel premium. I mean, you can see the tumble leather and the white leather on the upper of the sneaker. Ik heb deze toevallig wel in hand gehad en deze materialen zijn wel daar. I'm not saying it's the most uber van de top materialen of deze sneaker, but it's a little bit more premium than what you see in average sneakers and average general releases. Je kan hem makkelijk dragen, de materialen zijn daar. Je hebt ook nog die rode, I don't want to say fire red accentjes op de sneaker, maar je hebt wel rode accentjes op de sneaker, net als wat je bij de white cement ook nog hebt. En als je op de sneaker app gaat kijken bij deze sneaker, if it's still available, no it's not, because it's sold out. Dit is echt een van de sneakers, een van de weinige sneakers that actually does sell out op de sneaker app. Dus op die andere sites, it probably sold out too. Maar deze sneaker blijft wel interessant, want op een retail van 200 eurotjes is toch wel richting de pittige kant. Met een retail van 200 euro, als we nu gaan kijken naar de resale van deze sneaker, als het goed is de laatste verkocht in een size 47.5 gang voor ongeveer 280 euro. So you're making a little bit of lunch money met deze sneaker. I'm talking 20, 30, maybe 40 euro's winst maak je dus op de retail van deze sneaker. So you're getting back 240 euros if you sell it at net onder de 300 euro, 280 euro in een size 13 gang.
of een size 47,5 gang. Nou, ik zie wel op verschillende resale sites dat in een size 13 gang, people are starting to ask 350, 375 euro's voor de sneaker. Maar meeste laatste verkochte prijzen zitten net onder de 300 euro. Alleen de vraag is, what is this sneaker going to do at the end of the year? Wat nu bijna, wat is het nou? Een kleine 2,5 maandjes. But let's say next year summer, 6, 7 maanden van nu. Wat gaat deze sneaker doen? Denk ik toch wel voor de easy wearability of the sneaker en nog de goede kwaliteit. Ik denk wel dat deze Midnight Navy richting de 500 euro gaat. Ik heb wel geruchten gehoord dat this sneaker might actually surprise us and hit maybe like the 8 or the 900 euros. I think that's a little far-fetched. 800, 900 euros dat deze sneaker kan halen. Personal opinion, I mean, the sneaker industry and the resale market could surprise us here and there. Maar ik denk niet persoonlijk dat deze sneaker de 800 of de 900 euro gaat halen. Maar it could hit the 450 and the 500 just because of the colorway that is easy to wear en de materialen zijn dope en het blijft nog steeds een Jordan 4. Meeste Jordan 4's die uitkomen after 6, 7, 8 months, they double up in price. Dat kan ik wel zeggen, but to say that this sneaker is gonna hit 800 or 900 euros, dat moeten we nog wel even checken. I don't think so. We moeten blij zijn if it hits the 500. Maar het staat nu wel op that people are starting to ask 350 for the sneaker. And the last one sold in a size 47,5 gang gaat toch wel bijna richting de 300 euro. Gaan we verder met de Jordan 3 Black Cement Gold Women's, die ook nog verleden week uit was gekomen. En deze sneaker, I had kind of mixed feelings. Ik vond die sneaker wel interessant, wel dope qua colorways en zo. Maar ergens had ik toch wel mixed feelings over deze sneaker because of the gold accents. Ja, los van de sneaker, de gold accents zijn natuurlijk dope because it does give you an extra shine and extra pop op de sneaker. Maar voor echt de OG lovers of the sneaker, de gold accent was niet echt dat je zegt van dat het een extra toevoeging op dus de Jordan 3 gaf. En als we gaan kijken naar de resale van deze sneaker, meeste maten gaan ver onder retail voor de resale. I mean, je ziet maten, dus kleinere maten, obviously omdat het een women's exclusive is, zitten rond de 130, tussen de 130 en de 170 euro. So that's pretty far under retail voor een 200 euro sneaker. Dus wat is nou hiermee gebeurd? I don't know. I don't have the information for you, but I do have the information that if you skip this sneaker en je vindt hem nog steeds ergens interessant, you can get it for under retail. Want als je het voor 130, 140 of 150 euro gaat aanschaffen, komt er misschien, wat is het nou, 20, 30 euro erbij voor kosten en dat soort dingen op een resale site. You're paying 180 euros for this sneaker. That's 20 euros under retail. Voor een Jordan 3? Not bad at all. Not bad at all. Maar het zegt ook wat over de sneaker when the sneaker is going under retail op de resale market. People are trying to get rid of it. They're even willing to take a loss on the sneaker to be selling it on the resale market voor zo weinig geld. Dus jullie snappen wel that a lot of people are not too happy with the sneaker because if they were happy with the sneaker, they would either keep it or sell it for a lot more money than under retail. Dus dat is wel een beetje jammer, maar I mean, the people have spoken. The majority of the people denken van, luister dan, leuk deze sneaker, maar I ain't trying to keep it. I'm trying to invest my money in other stuff. I am not trying to keep this sneaker so bad that I'm willing to sell it under retail. I mean, besef wel mensen, we kunnen sneakers gewoon nog steeds terugsturen. Ik snap wel dat Nike is trying to stop the resellers. Dus ik weet ook niet precies hoe ze dat willen doen. Accounts checken, zorgen dat je niet te veel returned en dat soort dingen. Dus dat kan misschien wel een issue zijn. Maar in theorie, you can send the sneaker back and just get your retail money back instead of selling it
at a loss gewoon. You're selling it at a loss. Dus tenzij je ergens een korting hebt gehad op de sneaker, of je hebt het in bulk gekocht, waardoor je toch wel ergens ietsjes minder per sneaker hebt betaald, dan kan ik wel begrijpen dat you're selling it under retail. Maar voor de rest denk ik van, hey, you're straight losing money. Dan zijn we echt gierig om dus deze sneakers te kopen, just to resell it. And so bad that you're trying to take a loss on your sellings gewoon. I wouldn't do it. Most of the sneakers that I'm trying to buy, I like. Or else I ain't trying to buy it. Dus die optie voor de on-feed moet wel daar zijn. Anders, wat zijn we nou met deze sneakers aan het doen? I mean, ik kan ergens wel begrijpen that we think that some of these sneakers are stock gewoon. Aandelen that rise in value. En ik snap het. But it's not with every sneaker. En je moet niet een sneaker gaan halen straight for the investment. I mean, we zitten nog steeds sneakers te kopen omdat we het leuk vinden, toch? We vinden toch wel deze sneakers leuk. Or else, why even try to buy them? Maar dus dat, peeps. Dat was de Weekly Windup van week 44, 44, 44. En natuurlijk de recapje van week 43, 43, 43. Als je deze filmpje dope vond, gun je boy die like. Als je vindt dat andere mensen dit soort informatie ook nog eens moeten weten. En vooral what happened met de Jordan 3 Black Cement Gold for Women's, which I don't know how that disappeared. En sowieso over de Jordan 5 Gore-Tex, wat ik zo jammer vind that it's not coming out in sizes bigger than 44.5. Want ik heb die sneaker ook nog in de hand gehad nu uiteindelijk. En ik denk van, ja joh, how could you do this to us, Jordan? You know that we like these Jordan 5 black met fire red erin en Gore-Tex in verwerkt. En je gunt de grotere maten niet? Pff, gun je boy die share hè, voor die informatie. Ik hoef jullie niet uit te leggen wat jullie met de subscription button moeten doen. Want volgens mij YouTube doet ook niet al te moeilijk met die algoritme van de subscription button. Maar die notification bell, als jullie die aanklikken, krijgen jullie elke keer weer te weten als ik weer een nieuwe filmpje drop. En ook nog de Sneakerness 2022 in Rotterdam is still in the making. Please be a little patient with it, but it's coming. It's coming. So keep your eye out. Click that notification bell so you get notified whenever die filmpje ook uitkomt, zodat you can check it gelijk. En dan blijf ik het zeggen. Elke keer weer, with every single filmpje, hopelijk elke week, if we can keep this one consistent, want je weet hoe het gaat met dit soort dingen. Let's keep this culture going. Jullie weten zelf.